Massoud Venlo vandaag kregen van ons 16 punten. Bijzonder afgetekende overwinning. Daarvoor een toers applaus. De winnaars van het LVK 2010. W3! Het is vandaag een dag. Die voor ons en opdreef de bol die is geslaagd. Want al het goede komt vandaag een dag. Op 4 februari 2010 wint het Venlose trio W3 het LVK en Tour met het nummer Vandaag. Vanaf dat moment besluit cameraman Ruud van Broekhoven het drietal een jaar lang te gaan volgen. Een stapel van 30 videobandjes is het resultaat. In deze 5-deilige serie kijkt je met in de keuken van W3. In het dagelijks leven is W3-zangeres Christel moeder van 3 dochters. We gaan nu naar de crash. Dan ga ik even mijn jongste dochtertje ophalen. En mijn 2 oudste die komen normaal zelf naar huis. Maar dus de kleinste die gaan we even ophalen. En dan gaat het oppaskindje mee. Ja, ik vind het wel leuk. Omdat het LVK ook gewonnen heeft, dan komen er heel vaak mensen op bezoek. En ja, dan komen ze bij jou thuis, ook andere bekende mensen. En dat vind ik wel leuk. Oudste dochter Loni is gruwels op zo'n beroemde moeder. Ook die zo wedstrijden gewonnen hebben of zo. En dat vind ik wel erg gezellig. En nou gaan wij dadelijk dus een cd opnemen. Een liedje en dan mag ik ook mee zingen. En ik heb dan ook de cd. Spannend. Ja. Alles goed? Ja, dan moet ik met hem staan. Dat zit er allemaal in. Hartstikke kleur. Ook de dochters zijn muzikaal actief. En dames, wat gaan je dadelijk doen? Een liedje opnemen met ook de klasgenootjes van Amy en nog andere kindjes die we kennen. En die natuurlijk ook goed kunnen zingen. Want als je niet goed kunt zingen, dan is het misschien niet zo mooi als dat je wel kunt zingen. En hoe gaat het liedje over Loni? Dat je met carnaval moet springen en lekker uit je dak gaan en lekker doen wat je moet doen met carnaval. Kijk het hier, hè? En mama doet nog het nog. Zet je in het cadeau. Hou jij de gong en doet ze. Weet ook niet hoe het te doen. Van de repetities in de hoeskamer is het maar een kleine stap naar een echte opnamestudio. Technicus Misha geeft tekst en uitleg. Hij in de ruimte huurt ze dadelijk niks. Je huurt alleen de muziek op de koptelefoon. Je huurt als je aan het zingen zit, dan is het namelijk opgehuurd voor jezelf of via de kop. Dat zal niet zo heil zijn. En als het te heil is, moet je gewoon even open zetten hem zachter, maar het zal niet heil zijn. Ja. Maar wat als iemand bijvoorbeeld het verkeerd zingt? Als iemand een foutje maakt, dan huur ik dat en dan stoppen we en dan gaan we gewoon terug en dan nemen we het nu op. Oké. Natuurlijk zijn de grootste moeders uit Venlo metgereisd om alles op een gevoelige plaat vast te leggen. Intussen zijn ook de andere W3-leden, Hai en Quinn, gearriveerd. Volgende keer, W3 moet zelf ook aan de bak voor de opnames van de nieuwe cd. En wat is er aan de hand met het nieuwe LVK-liedje? Nee, ik heb gisteren nog eens gezien, maar ik heb ook die mening ook niet gevraagd. Oh zo, ja, dus. Dat en veel meer in de volgende aflevering van Kom eens kijken bij ons.